Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij alweer het laatste Cambuurjournaal van 2019. Het is een bijzondere weekendwest van Cambuur. Toons die spelen in Feyenoord, een fantastische wedstrijd aflevering, maar toch uiteindelijk werd in Feyenoord met lege handen staan. En dan komt die wedstrijd in Excelsior nog een keer als nijgezetje, als laatste in de eerste ronde van de competitie. Een belangrijke wedstrijd, want als Cambuur die weer te winnen, dan bloot de vastsprong op de achtervolgers minimaal 6 punten. En dat is fijn. Maar ja, de vraag is vanzelfs wel, hoe is Cambuur uit die wedstrijd van Feyenoord komen? Hoe is het met de blessures bij Gelieks? Ik ben wel wat pijntjes, maar het valt me voor mij. Ik denk dat we de boel aardig fit gaan snijden. Nou, dan valt uit met een blessure. Liek het heel slim, maar valt een beetje ta? Hij is dik op een bepaald plak krijg onder knibbel en dat weer even heel pijnlijk. Maar het loopt nog mooi bij. Dus ik denk dat we redelijk compleet zijn. Dus dat pakt goed uit. Ja, want de Hessenpeer aan de kant houden. Antonia had invallen, had spelen. Die is dus fit. Muren fit. Jamie Jacobs komt er weer aan. Het ziet er net zo gek uit voor de wedstrijd in Excelsior. Nee, dat is even nou was. Zo'n wedstrijd in Feyenoord die vergt een hoop. En dat is ook logisch, dat is prachtig. En het stadion vol en de gist voor. Ja, en dan is het blij naar de tijd als Jos dat bijna iedereen het weer opred had. Want ja, nu zit er weer een orenwedstrijd voor de door die eigenlijk zo belangrijk is. Cambuur pakt met klam de rest in de oren naar de wedstrijd in Excelsior. Net op de 9e maand betiet in de bus. Nee, op sneute midden al voort. Hoe een nachtje in de buurt van Rotterdam en in alle rest werk je naar deze belangrijke competitiewedstrijd. Ja, rust. Want dan kerst jongens, we nemen voor jou 2 fysio's, 2 verzorgers, masseurs mee. Dus dan kan met jou een behandeling nog. En dan hebben we daar mooi zaterdag, nemen we de tijd voor. En dan denk ik even naar Verhoeven Badr Hari. En dan gaan we lekker sliepen. En dan hoeven we net in die bus te hingen. Dan kunnen we lekker even een ontbijtje, geven we even een stukje wandelen. En dan bereid je mooi rustig voor op die wedstrijd. En dat scheelt een heel stuk. Dus en dat is de club is top. Bij Cambuur zit ook weer in de selectie Jamie Jacobs. Hij rekke in de wedstrijd in Jong Ajax, blesseerd onder Holle. Kregen wat hechtingen in de kop, maar hij kan nou toch weer spelen, zal ik het. Uiteraard wel even vragen, hoe is het eigenlijk bij hem? Ja, naar alle omstandigheden prima. Ja, wat zijn de omstandigheden? Ik zie een grote pleister op je hoofd zitten. Ja, er zitten nog hechtingen in mijn hoofd, dus die gaan er vanmiddag uit of morgenmiddag. Dus helemaal klaar voor zondag in principe. Ja, want dat is dan de vraag. Ben je klaar voor zondag? Ja, als het goed is, ik ga er vanmiddag naartoe en ik denk dat de dokter gaat zeggen dat het allemaal goed gaat komen voor zondag. En het kwam goed, want hij is in de basis. Jamie Jacobs. Robert Muren in de basis. Wordt je van de wedstrijd de guldige als beste speler van de tweede periode. En Sonny Stevens als beste keeper van die tweede periode. Leuke dingen voor op een kwart mantel, maar het gaat vanzelfs om de wedstrijd. De laatste wedstrijd van 2019 mat eigenlijk gewonnen worden, want dan komt Cambuur in riante positie te staan. En we binnen nog maar halve minuten onderwijs als hier Jamie Jacobs onderuit gaat ten opzichte van Luigi Bruins. Scheidsrechter Richard Martens is onverbiddelijk en hij had gelijk. Het is een echte penalty. En dan komt dus het moment van Robert Muren, die mij achter de bal stinkt om zijn 15e doelpunt te scoren. En hij doet dat perfect. En binnen een halve minuut staat Cambuur op een 1-0 vastsprong. En dat zou de opmaat wijzen voor werkelijk een helte voetbal in mijn machtsvertoon. 80% balbezit hier Cambuur. Eén keer komt Excelsior eruit. Dat is deze keer via de linksboeten Joël Zwarts. Maar zien Scott gaat Valence. En voor de rest hier Excelsior helemaal neer te vertellen. Is het Cambuur dat de wedstrijd dicteert. Komen er kansen binnen de mogelijkheden. En is hier de prachtige voorzet van Robin Mollin. En die komt op de holle te landen van Jamie Jacobs. Jawel, op de holle werd hij nog Sampine van hier. In de Arroene Wieken. Het pleisterke is niets. En het hindert hem al hier niks. Want hij kan heel mooi precies inkoppen via de binnenkant van de peel. En dan is keeper Alessandro Damen kansleers. Robin Mollin liet hem even goed zien, want hier deze vrije trap is prachtig. Komt in de peel aan. Ja, Cambuur kreeg een hele protte kansen in die eerste helft, maar het bleur met 2-0 en het bleur met 2-0. Maar Excelsior hier helemaal niks te vertellen. Hier gaat Sambisa ervan terug, die lanceert ter Isaac Calon. Calon die is even op de brommer. Sjocht dat Antonia komt. Antonia komt echt, maar hij zit de bal naast. En dit hier hem absoluut wezen matten. De 3-0 voor Cambuur. Het slag net en dat betekent dat er uiteindelijk maar een 2-0 vastsprong voor Cambuur op het boord steen bleu. Het hier volle meer wezen kunnen.
Hier nog een onval van Excelsior. Oh, is dat toch de tweede mogelijkheid? Mij het aan nemen? Nou ja, oké, Scott van Bruins. De rebound is voor Rai Vloed. Oh, het Cambuur spelen trouwens, maar dat wordt al hier afblokt. En ik zou zeggen, Merry Christmas everybody. En dan gaan we verder met de tweede helft. En dan is het Excelsior dat uit een oorvetje tapert. Want dan komen de mannen van Ricardo Monic wat meer in balbezit. Wordt er wat agressiever naar voren te spelen. En is het hier een oortreding van Sambisa op de ronde van de 16 meter. Franse verdediger krijgt ervoor de gele kaart van de scheidsrechter. En er komt uiteraard een vrije trap voor Excelsior achterwij. Henk de Jong zorgt dat zijn ploeg onder druk zit. En hier komt de vrije trap van Haspolat. Maar die wordt eruit drukt eigenlijk terug Sonny Stevens. Dan de rebound van Excelsior nog, maar dat smiet uiteindelijk echt net alles op. En dan kan Cambuur er weer uitkomen. Ricardo Monic, de fanatieke trainer van Excelsior. Ja, die zorgt dat zijn ploeg echt wel oors voetballen als in de eerste helft. Maar die zorgt ook dat de kans net benut wordt. Hier is de corner van Molen op de holle van Muren. Oei, het zijn de latten aan. Dit hier echt de 3-0 wezen kunnen. We hebben ondertussen nog een kwartier te gaan in deze wedstrijd. En Cambuur staat onder druk. Ze nou en dan stevig onder druk. Maar kan uiteindelijk nog de 0 vasthouden. Hier begint de scheidsrechter ermee te bemoeien. Moet je dan net afluiten? Ja, nevens mij wel. Maar hij liet het al hier terug in. Dus kan deze onval van Excelsior ik terug in. Met die bal voorzet en uiteindelijk inkopt. Maar daar hoeft Sonny Stevens net voor in actie te komen. En stadig begon het erop te lieken dat Cambuur de zaak over de streek loeken zoeken. Toch is het Excelsior dat ondrukken bleef. Maar dan komt er echt rond achterin. Hier voor Calon. Nou beslist het maar Isa. Kom maar. Nee. Docht hij net. Alessandro Damen. Fotsi van de keeper van Excelsior zit er nog in aan. En dan de rebound nog. Is daar nog een mogelijkheid? Ja, dat is er. Maar ik dat wordt elimineerd. Terug de keeper. En zo pakt Cambuur net die veilige 3-0 vastsprong. Maar bleef de 2-0. En bleef Excelsior er in Leeuwen. Hier gaat de diepenbal in de richting van de spitsen. Is het Scott van Bruins en is het uiteindelijk Rai Vloed. Dit mooie sliding, dit lietse flaterke van Sonny Stevens weer uit te straffen. En zo komt Excelsior in de slotfase toch nog heel dichtbij Cambuur. Is hij hier er wat verder uitdrukt willen maken? Of hij hier een pakken had aan Sonny Stevens. Dat docht hij net en zij is het 2-1. En dan is het toch nog wel even billen knijpen hier aan de kant van Cambuur. Want Excelsior viel verzeld dat er misschien meer in zit. Dit is dan een mogelijkheid nog voor invaller Stijn Meijer. Dit onderuit wordt net voor fluiten. En dus kan de wedstrijd terug. In Cambuur zocht ook dat er Ronte komt. Ronte verzeld, daar achterin. De voorzet wordt uitverdedigen. Kan op een ei oppikt worden terug Akkoy. Laat die bal in de voeten van Robert Muren op het randje van Boetenspul. Komt net aan scoren, maar zocht wel dat Calon komt. En Calon, jawel, in de eerste minuut van de extra tijd is het de spits van Cambuur die er toch in weer te verrotten. In sap pakt Cambuur een 3-1 oorwinning op Excelsior. En omzielt in Kralingen ook deze lastige klus die Excelsior heeft. Hier Robert Muren komt zelf net aan zitten, maar gaat het oorzicht. En dan is daar Isaac Calon voor zijn doelpunt. En dat zwaar het van vreugde in alle gelederen bij Cambuur. Nou, eerste helft vind ik gewoon klasse voetbal. 80% balbezit, Henk. Ja, dat weer heel frustrerend. Dan wist ik dat de tweede helft de groep maar 0-2 en dat Excelsior op een oren wij gooit. Dat is logisch, dat is terecht. Maar daar hebben we moeite mee. Maar toch gingen we beslissen kunnen. Werppapeel, alleen voor de keeper, weer alleen voor de keeper. Ja, maar Excelsior is gewoon een sterke ploeg. Hè. Fysiek sterk, goede voetballers zien. Ja, hoe we dat dan niet hebben als ploeg, ja, daar kan ik wel van genieten. En achteraf ben ik blij dat het op deze manier gebeurt. Dan 0-4 dat hier ken, maar dit is eigenlijk mooier. Hè, dat ik wedstrijden op deze manier winnen kunnen. Hij was natuurlijk nogal sterk betrokken bij de beide doelpunten voor rust. Eerst krijgen een setje. Ja, ik denk is penalty toch? Ja, nee, het was niet eens een setje. Ik kruiste van langs en mijn benen haakten in elkaar. Dus als je dat voelt, laat ik zo zeggen, ik liet me niet vallen. Maar ja, kijk, als je dat voelt, dan maak je er natuurlijk gebruik van. En dan werd de penalty even raar geschoten en dan komt jouw moment met de kop, man. Ja. Met deze kop. Ongelooflijk, nee. Nee, de bal was perfect. En ik heb al vaker met Robin dat soort momentjes dat ik zie als hij open draait. En zijn hoofd gaat omhoog, dan weet ik dat die bal altijd daar kan vallen. En daar loop ik op en het was gewoon een perfecte bal. En ik hoefde hem alleen maar te schampen en veel meer. Je stond zo wat tegen de tweede paal. Ja, precies. Dus ik had ook wel even dat ik naar de keeper keek van waar blijft hij. Maar hij bleef gelukkig staan en ik kon hem binnenleggen. En dan is het een geweldig weekend eigenlijk. Want de Graafschap in Volendam spelen Leagues in elkaar. We moeten nou naar de stand zijn en hem zelf wonen. En je winnen, nou, vliegend winterkampioen. Dat is toch geweldig? Ja, hier ben het toch. Ik vind het mooi voor ons club. Geweldig hoe we het doen. Maar ik voor hem denk als pers is het leuk om erbij te wezen. Hè. En als dat juist was wat er bij mij is. Hè. We begonnen met uitvak vol, hè? Ja, 20 mensen begonnen. Toen 40 en nu zitten we op 400.
En dat heb ik nodig, want we gaan elke overwinning straks komen we dichter bij ons doel. En dat is omhoog, hè? Maar dat is jou nog wonnen natuurlijk. Dan ga ik het net ook kampioen, maar als het omhoog is, best kampioen. Hè? Daar gaat alles om. En dat ziet er heel goed uit, want Cambuur is de nummer 1 in winterkampioen. 44 punten in 20 wedstrijden. Jong Ajax 3 punten daarachter, maar die docht voor die promotie net mei. Graafschap in Volendam staan beide op 8 punten. Het ziet er prima uit voor de Jouters. En nog onderaan, daar mag ik even zien vanzelfs, nog altijd FC Dordrecht, maar 11 punten uit 20 wedstrijden. En ons af hier dit allerlaatste Cambuursjournaal van 2019. Ik wij gaan even in crisis wat dit programma onbelangrijk. Maar vanzelfs ben we er in 2020 weer. Om te beginnen op 11 januari. Want op 10 januari dan is alweer de eerste competitiewedstrijd voor Cambuur. Thuis in Volendam. Hele goede dagen aanwezig en graag dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.